Wereldnieuws in Vlaanderen. Antwerpen heeft met Gulf Duran zijn eerste schepen van allochtone origine. Eindelijk reageren vele Antwerpenaren. Maar er zijn evengoed kritische stemmen, ook binnen de allochtone gemeenschap, die deze benoeming te laat vinden. Ik denk niet dat mevrouw Turan nog radicaal het roer kan omgooien. Het is voor 10 maanden, het beleid is reeds ingezet. Het zal dus vooral uitbollen zijn voor haar. En dat er een allochtoon gezicht op wordt gezet, of een allochtoon daar wordt gezet op die plek. Dat is dan weer vooral in de reclamestrategie van de burgemeester, denk ik, om allochtone stemmen te snoepen voor de verkiezingen. De benoeming van Turan is volgens Mohamed Benhadou een strategische zet van burgemeester Janssens om de allochtonen in Antwerpen te paaien. Hij heeft in 2006 zelf gezegd dat de allochtone gemeenteraadsleden dat die niet ervaren genoeg waren om schepen te worden. En dan nu, los dan 10 maanden voor de verkiezingen, zijn ze dat plots wel. Ik denk dat de burgemeester de intelligentie van de allochtone kiezers onderschat. Het Minderhedenforum vindt de aanstelling van Turan een eerste stap in de goede richting. Maar er moeten er nog meer volgen. Antwerpen moet vanaf eind 2012 2 allochtone schepenen tellen. We vinden het heel belangrijk dat het schepencollege de diversiteit van de bevolking weerspiegelt. Voor een stad als Antwerpen, met toch meer dan 1/3 van de bevolking die behoort tot etnisch-culturele minderheden, zou dat betekenen dat eigenlijk 2 schepen een interculturele roots zouden moeten hebben. Dus we vinden het een belangrijke eerste stap dat er nu 1 schepen is met interculturele roots, maar wij kijken ook uit om bij de volgende kans daar toch een verdubbeling van te maken, om echt de bevolking van Antwerpen te weerspiegelen. Dat is dus een duidelijke boodschap naar de verkiezingen van volgend jaar toe.